Het wie een jammerlijk weekend voor het Frieske betellen voetbal. Heerenveen zit in een dip en Cambuur hier werkelijk neert in te brengen in Ajax. Maar gelukkig, dan ben wij er. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de podcast van Omroep Friesland. Sorry jongens in de studio in Famkes. Het is een doelpunt van Ajax op een ei. Hij van Hooijdonk. En nou is helemaal de linkervoet. Dat is de score. Oh shit, nou jongen, nou doet hij er daar nog in de kwarthoeken. Want wat hij daar op de achterlinie uithelpt is werkelijk wonderbaarlijk. Tikkie naar de binnenkant en daar zit Berghuis. Taylor naar Tadic. Schot in. Ach, wat is dit een mooi doelpunt. Boussaïd, dat is zelfs een man mooi een actie. Keer 2 man voorbij, keer er op de groen is en hij krijgt een penalty. Het is jou een hulp voor Ajax. En dan is het Brobby die uiteindelijk de bal voor zijn voeten krijgt. Orin, Doevikas, Git. Git er krijgt in. Paus rekt hem nog on. Helemaal net goed in sketten. Je zoent misschien zelfs wel sissen kunnen. Paus, hier is het hem aan, jongen. Want precies, dat staat dichtbij. Moet hij naar binnen. Daar goede actie. Zo uit. Hij kind. Klopt hem dan naar Noedeli. Noedeli met een maatje. Noedeli maakt het hem. Het is hier. Het is voetspul. Het is voetspul. En ik denk dat hij gelijk had. Ai. Ik zoek even naar Mimoun Mahi. Hij liet hem even zien hier in deze wedstrijd. Wordt het 4-0? Ja, het wordt ik nog 4-0. Och. Hey, dat ik nog weer. Ja, en de heren zitten er weer klaar voor. Geert van Thun, uw eigen pupil van de week. Roelof de Vries en onze speciale gast, Mimoun Mahi. Welkom. Dankjewel. Mooi dat je er bent. Want ja, je hebt je eerste minuten gemaakt. Eindelijk. Ja, want heel eerlijk, Mimoun, daar zaten we wel een beetje over in. Want ik kan me nog herinneren, mijn allereerste interview bij jouw presentatie bij Cambuur. Toen vroeg ik ook van, hoe fit ben jij? En toen zei jij dit. Ik ben redelijk fit. Ik kan in principe trainen, dus dat is een begin. Snap jij dat wij ons een beetje zorgen maakten? Nee. Nee. Maar trainen is niet genoeg, hè? Nee, maar het begint bij trainen. Ja. En dan ga je wedstrijden spelen. En niet omgedraaid. Ja, Nee. weet je suggestief dit, vind je niet? Vond je het suggestief? Ja, Nee, toch? nee, valt wel mee. Maar nee, met mijn voorgeschiedenis in principe qua blessures hebben we uiteindelijk een traject gekozen met elkaar. En die hebben we gevolgd en gezegd, hebben we een goede opbouw gehad. En ik ben blij dat ik nu weer minuten kan maken. En hopelijk kan ik dit de rest van het seizoen blijven doen. Ja, maar ben je net zo blessuregevoelig als Geert? Ik weet, ja. Wat betekent, Wat betekent dat? ja, Wat moet ik hier nou weer op zeggen? Oh ja, je hebt wel eens verteld over je knieën. Ja, ik had al een kruisbandblessure toen ze nog niet eens wisten wat een kruisbandblessure was. Dus dat is het. Nee, dat houdt Dan niet ben ik over. niet zo blessuregevoelig. Nee, dat val je eigenlijk Dat wel val mee. ik nog wel eens mee. Ja, want ben jij fit genoeg om ook een Elfstedentocht te rijden? Nee. Nee, dat niet. Nee. Nee. Hè, maar hoe fit ben je? Nee, ik begin... ik denk, dit komt nog echt. Je denkt dan, je hebt een aanleiding om deze vraag te stellen. Klopt. Heeft hij niet gewoon. Nee. Denk ik. Ja, de aanleiding is eigenlijk, ja jongens, 90 minuten zou leuk zijn. ja, ben je bijna fit genoeg voor een basisplaats? Oh, oké, dat is wat anders dan een Elfstedentocht. Ik hoop... in principe heb ik nu een kwartier, 20 minuten gespeeld. Ja. Nou, ik hoop dat de volgende stap dan 30 minuten zal zijn. Als alles gewoon volgens plan gaat. En daarna zou ik in principe kunnen starten, ja. Oké. Waar heb Dus je er is precies, nog wel last van een, gehad eigenlijk? Want het was een langdurig slepende blessure. Ja, ik heb de afgelopen 2 seizoenen heel veel blessures gehad. Kleine blessures. En op een gegeven moment kom je in een bepaalde routine. Constant dat je wat kleins hebt en dan weer terugkomt, een paar weken traint en dan weer terugval. En nou heb ik een keer gekozen om echt gewoon chronische belasting in mijn lichaam te krijgen. Dus dat betekent gewoon trainingsopbouw, rustig aan doorbouwen. In plaats van vaak als je een blessure hebt, word je heel snel teruggebracht. En nou heb ik een keer gekozen om er wat langer over te doen. En om echt geleidelijk op te bouwen. En dat bevalt tot nu toe prima, eerlijk gezegd. En nog geen terugval gehad of iets. En ik begin me steeds fitter te voelen. Dus in die zin heel fijn. Want die Mooi, heb je mooi. gespeeld en nou heb je geen last van terug. Nee, gelukkig niet. Nee. Nee, ik heb helemaal niks. Dus dat is wel in die zin heel positief. Ja, Ja. dan een half uur. Dus oké. Ja. En dan kan je beginnen tegen Heerenveen. Als het goed is wel, ja. Als alles toch? verloopt volgens plan, dan hoop Half ik... uurtje tegen NEC. Ja. En dan Zou fijn zijn. lekker beginnen in de Friese derby. Dat zou En je weet fantastisch daar zijn. scoren en de rest doet er niet meer toe. Dat weet Ja, je. dan krijg je een fotootje op het raam, toch? Ja. Fotootje op het raam. Ik denk een standbeeld voor het stadion. Heeft Bart en Bartel je al uitgelegd, zeker of niet? Ja, zeker. Daar hangen foto's daar in de alles spelerszoom. Hè, Klopt. hangen er foto's van
Want ik kan me nog herinneren bij de laatste Cambuur Heerenveen dat Barto de perskamer inliep, of die spelershome inliep, dat was toen even de perskamer, met Uldrikus. En toen liet hij die foto's zien van wie zijn het ook allemaal weer? Die, Nou, Van die de daar hangen. Streek. Van de Streek natuurlijk. Of Betje. En nog Betje hangt Nou ja. daar. En, ja. Ja, als je scoort, dan kom je daar te hangen. Dat is wel een dingetje dus. Dat belooft wat. Ja. Daar gaan we voor. Daar gaan we voor. Ik heb een aantal stellingen voor jullie allemaal. Kijk kan. En daar kunnen we altijd weer op terugkomen. Tenminste, als er genoeg tijd is. Misschien ook wel niet. Maar in ieder geval, je moet heel kort antwoord geven. En dan kunnen we daarna weer nog eventjes, als je daar belang bij hebt, op terugkomen. Ja of nee is in principe de bedoeling. Nou ja, of iets anders. Dan komt hij. Wel ja of nee. Mimoen. Ik maak minimaal 5 doelpunten voor Cambuur. Ja. Oh, die was wel heel snel. Ik zet hem erachter, hè? 5, hè? Ja. Minimaal. Roelof, Sarawi wordt beter dan Abel Enstra. Ja? Ja? Oké. Komen we op terug. Geert, Ulte mag nooit meer 5 verdedigers opstellen in het eigen stadion. Nee, kappen met die flauwekul. Kappen met die flauwekul, dat is ook een ja. Mimoen, inclusief na competitie maak ik er minimaal 7. Ja. Ja, oké. Maar je zet er nog wat achteraan net. Wat? Je fluisterde nog even iets van over die 5. Volgens mij zei je nog een hoger aantal te. Ja, kan. Het mag. Mag. Ik heb 14 wedstrijden, dus 14 kan dan, dus ook. dan mag ik wel hopen. Ah, op dan 1 op 3. zou je Ja, toch? Dan mag eigenlijk ik wel wel hopen, ja. Zou je eigenlijk wel op 7 kunnen komen? 1 op 2. Eigenlijk Hè? wel. Eigenlijk vind ik- Eigenlijk wel. Alleen na 5 maanden geen wedstrijdritme Nee, moet je oké. ook wel een Ja, klein heb je beetje even gelijk. erin komen. Oké, Maar minimaal 5, Maar daar doe ben ik het wel mee eens. Al 5 doen we Ja, het. Ja, 5 doen moet- we het. Maar NEC is maar een half uurtje, hè? Of is dat genoeg? Dat moet genoeg zijn, toch? Oh, jongens, ik krijg opeens weer helemaal vertrouwen in, jongens. Wij vleuren hier helemaal van. Ja, Wij wij- dachten, wij treffen daar een speler aan. Die heeft gisteren met 5-0 op een klote gekregen van Ajax. Die komt hier werkelijk helemaal in depressieve toestand. Die moeten wij wel een beetje... Nee, joh. Maar het is andersom, man. Nee, je hebt 14 wedstrijden. Je hebt genoeg dingen en genoeg positiviteit om eruit te halen. En tegen Ajax kan je verliezen. Ja, Ja, niet dat op de kan. manier hoe, zoals gisteren. Niet op deze manier. Daar ben ik het mee eens. Oh. Alleen, ik denk dat je deze wedstrijd eigenlijk zo snel mogelijk moet wissen. Je moet nabespreken. Je moet uiteindelijk kijken wat we beter konden doen. Maar ik ben ervan overtuigd dat we nog 14 finales hebben. Dat we nog echt wel genoeg punten gaan pakken. Oké. Daar Nou, heb ik wel alle vertrouwen in. dat Ja, heb je maar gisteren genoeg ook gezegd. punten voor ontlopen play-offs? Of Ja, zeker. Daar gewoon gaan we rechtstreekse voor. handhaving? Ja, tuurlijk. Alles zit nog dichtbij. Je staat 5 punten van Volendam. Ja. Dus alles is Dat denk ik mogelijk. Nou ja, 5 zij ploegen gaan sprokkelen, hè? uitmaken. Zij sprokkelen echt. Ze sprokkelen allemaal dit weekend. Ja, dat wel. Er is één Ja. ploeg die niet sprokkelt. Ja. Maar ja, 1 ploeg die tegen Ajax speelde. Zo kun je het ook zien. Zo is het ook. Nou goed, we waren gebleven, jongens, bij de stellingen. Stelling. We waren gebleven bij de stelling. Geert, Ja. ik snap Dwight Lodewegers eigenlijk wel. Ja hoor. Ja? Ja. Daar wil ik straks op terugkomen trouwens. Natuurlijk. Ik ook. Xavier Maus, Roelof. Xavier Maus is net zo goed als Andries Noppert. Nee. Oh. En de laatste is dan voor Mimoen. Maar eigenlijk weet ik het antwoord al. Maar goed, ik stel hem toch. Cambuur eindigt dit seizoen boven Groningen. 100%. 100%. Er gaat niets boven Groningen, behalve Cambuur. Wil je nog ergens op terugkomen? En 17 anderen. Nee? Ik heb volgens mij alles gezegd. Ik Ja. denk dat alles duidelijk is. Wij blijven erin en Ja, het is... dat is het allerbelangrijkste, denk ik. Dat is het allerbelangrijkste. Nou, dan ga ik naar Geert. Geert, gisteren afgedroogd, machteloos, van het kastje naar de muur. Één Ja. grote rondo. Hoe zou jij de wedstrijd Cambuur-Ajax willen omschrijven? Nou, door het woord wedstrijd weg te laten, want het is nooit een wedstrijd geweest. Dat klinkt misschien wat hard, maar ik heb vanaf de eerste minuut tot de laatste minuut naar iets zitten te kijken waarvan ik al aan het begin wist, dit was geen wedstrijd. Het zat er gewoon niet in. Het liep niet. Kwam dat door Cambuur of komt het door Ajax? Het kwam ook door Ajax, want Ajax is goed, hè. En die deden weer dat befaamde Ajax-spelletje in die Stadions aanspelen. Tweede man eronder, derde man eronder, eromheen, ertussen. Ja, en een fantastische Kudus op de achterlijn. Geweldige actie. Doelpunt van het weekend geworden bij ESPN. En dat was fantastisch. Je zult maar Bangura, hij baalde er van als een stekker natuurlijk. Maar op de achterlijn uitgekapt. Tikkie breed en die Berghuis, die schieten bij. Het was geen wedstrijd. Het was heel jammer. Maar speelde Cambuur ook niet een beetje om vooral niet te verliezen? Ja, ik vond het wel heel behoudend, Pimo. Wat vond jij? Want de 5-4-1, dat was het eigenlijk, hè? En dan die linies kort op elkaar proberen te houden. Ja, ik denk, natuurlijk, je speelt 5-4-1. En ik denk dat we een goede tactiek achter hadden. Waarom we zo speelden. Om ze pijn te doen. Net zoals Excelsior die week ervoor. Ja. Om heel vaak eruit te klappen. Om dreigend te worden in de counter. Dat slaagt er niet, hè?
Nee, niet genoeg. Nee. Want we hebben uiteindelijk nog wel... Nou, als Sylvester die bal erin schiet, vlak voor rust... Precies, dan heb je een wedstrijd. Een Dan hele was andere wedstrijd. Dat weet ik niet, maar... Het punt Dan was het wel een wedstrijd? nee, nou, dat zal ik je vertellen. Toen dat mislukte... Kijk, het publiek zakte ook een beetje in. Het was niet des Cambuurs. Het was heel rustig in het stadion. Schiet hij er maar in, dan ontstaat er in zo'n stadion iets. En dat is wat Cambuur enorm kan helpen in dit soort wedstrijden. Dus het was een enorm belangrijk moment. En het was heel jammer dat hij maar niet inschoot. Je had hem misschien verloren. Dat denk ik wel, want de Ajax was te goed. Maar dan had je er een wedstrijd van gemaakt. En dan had je dat publiek achter je gekregen. Maar even over die opstelling. 5-4-1. Ja. 5 verdedigers in eigen stadion. Jij zei gelijk al, ophoren maar die flauwekul. Ja, ik hou daar niet van. Maar ik snap wel dat er een tactisch verhaal achter zit. Hè, wat Mimoun zegt. En dat Of is het in deze fase van de competitie ook wel uit te leggen? Ah ja, dat wel. Maar ik ben er geen voorstander van. Ik vind dat je zo lang mogelijk moet vasthouden aan wat je gewend bent. En dat is met 2 buitenspelers en een spits spelen. Nou, dat wordt nu wat ruimer natuurlijk. Hè, want Johnson komt eraan, Mimoun komt erbij. Ik vond Navarone voor trouwens best wel een goed debuut maken, ondanks alles. Maakte een goede indruk. Nou ja, je hebt maar 14 minuten gespeeld. Het was eigenlijk veel te kort. Maar ja, jullie moeten wel wat losmaken. Er moet wat gebeuren. En dat zal in die groep ook wel gebeuren, denk ik. Want dat heb je altijd als je een selectie aanvult. Wat voor groep trof jij aan toen jij daar kwam? Was dat een beetje een groep in slaap? Nou, niet per se slaap. Alleen een groep die wel weinig vertrouwen liet zien. Dat zie je, voel je. Nee, maar dat is ook spelers, denk ik. Ook als ik namens mezelf praat. Ja, weet je, als je heel veel wedstrijden verliest, dan doet dat iets met je zelfvertrouwen. Ja. En daar valt en staat in principe bijna elke speler op. Als je heel veel zelfvertrouwen hebt, dan kan je dingen presteren waar je eigenlijk niet bij denkt. Ja. Heb jij geen last van, hè? Gebrek aan zelfvertrouwen? Nee, gelukkig niet, eerlijk gezegd. Nee, ja, maar dat is ook maar wat dat is heel belangrijk. Dat is ook wat jij moet inbrengen in die groep natuurlijk. Zeg, kom op jongens, wat ze zeker. Ik denk met onze selectie kunnen wij voor iedereen winnen. En dan kan je het zelfs Ajax thuis heel moeilijk maken. Alleen wat ik net aangaf, we hadden een goede plan. Alleen dan moet je die plan ook zo goed mogelijk uitvoeren. Ja. En wat jij net terecht aangaf met Ajax tweede, derde man. Dat hebben wij ook besproken met elkaar. Dus dat wisten wij ook wel. Ja. Zullen we even horen naar Ulte? Want Ulte heeft er wat over gezegd. Hè? Bij jou na afloop van de wedstrijd. Iedereen vergeet dat wij tussen minuten 6 en 10 2 keer hoog druk zetten. 2 keer de bal daar ook veroveren. Alleen daarna weer teruggaan. En dan gaat iedereen zeggen, 5-4-1 verdedigen. Ja, je kan ook heel hoog druk, alleen moet je dat wel durven doen. En daar is denk ik het grootste woordje in, het durven. Het lef hebben. Ja, dat bedoel ik. Er zat veel ontzag in, zo leek het wel. Ja, en er komt ook natuurlijk op het dat heel veel mensen gaat lopen in je rug. Het maakt het heel lastig voor je om naar voren te gaan, maar je moet het wel durven. Jullie durven te weinig. Jullie hadden te veel ontzag, zegt de trainer. Ja, daar kan ik me wel wat in vinden. Ik denk als je met 5 verdedigers speelt, dan moet je ook de verantwoordelijkheid nemen om je man op te pakken. En dat betekent niet per definitie dat je niks hoeft te doen als je 2 extra mannen hebt tegen Tadic in dit geval. Nee. Ja. Aan de andere kant, Roelof, het is wel mooi voor Dwight Lodewegens. Hè? Sinds hij er is, assistent, 0 tegen, 5 voor, 3 puntjes. Ja, ik vind het helemaal niks. Wat vind je gezegd. niks? Ik vind die keuze van Dwight Lodewegens niks. Waarom net? Want hij zit natuurlijk in de Raad van Commissarissen bij Heerenveen. Ja. Was eigenlijk feitelijk officieel nog maar net begonnen per 1 januari. Daarvoor waren ze al aan de gang met gesprekken, want ze moeten op zoek naar een nieuwe algemeen directeur. Ja. En nu alweer weg. Je vindt het niet heel loyaal? Ja, je spreekt wat af met elkaar. Dus je hebt een bepaald commitment. En oké, het is dan de Raad van Commissarissen. Het is niet een fulltime baan. Maar ja, je gaat wel echt wat aan. En hij was inderdaad al vrij lang betrokken. Je zag hem vaak bij uitwedstrijden, dus een thuiswedstrijd ook al aanwezig. En hij volgde dan Henny Groot-Kormelink op, die hem dan nu weer vervangt. Al dan niet tijdelijk. Maar ik vind, als je die afspraak maakt met elkaar, dan moet je die ook nagaan. En ik weet wel, er zijn natuurlijk bepaalde... als er bepaalde opties voorbij komen die je niet kunt laten liggen. Maar assistent-trainer bij Ajax op dat moment... Is dat dan zo'n befaamde trein waar je dan op moet stappen? Nou, moet ik denk je het wel. daarvoor kiezen? Mimoun, als Ajax komt, had je ook gedaan, hè? Als die trein langskomt. Zeker weten. Ja, toch? Ja. En Roelof, Ja, jij doet het toch ook? Anders dan... Als knoop in je zakdoek komt, spring je ook op die trein. Nee, toch? Ja,
Ik snap jou wel. Ik snap Roelof wel. Afspraak is afspraak. Zo zitten wij ook wel een beetje in elkaar natuurlijk hier in deze provincie. Maar dat geldt niet, hoe raar het ook klinkt, voor Dwight Lodewegers. Want als er ooit iemand is die geestelijk volstrekt, maar dan ook volstrekt onafhankelijk is, dan is het Dwight Lodewegers. En als dat heb je niet. Wat zeg je? Ja, zeker, is zeker. Want die zegt van ja, jongens, hij gaat die confrontatie en zegt tegen Heerenveen sorry, maar ga naar Ajax. Want dat is wat ik wil. Hij kon meerdere dingen ook, naar Zwolle en zo. Nee, doe VVOG. Nou, doe die VVOG. Wel, maar dat heeft... Kijk, hij is natuurlijk... hij heeft ervoor gekozen om bij VVOG in Harderwijk te gaan trainen. Dat heeft ook te maken met zijn privésituatie. En zijn vrouw heeft dat hij hier aan tafel verteld, hoor. Ja. Dus een mantelzorgfunctie. Nou, dat ging weer beter, dus dat heeft hij ook gezegd. Ja. Dus hij kon ook weer wat meer op pad. Maar heeft hij er ook aan tafel gezegd van... Nou ja, de kans dat ik nog weer op het veld ga staan is echt heel klein. Nee. Ik vind het wel goed zo. Ja. Maar dan komt Ajax. Dan komt Ajax. Ja, maar je wordt toch niet... Hij wordt assistentcoach bij Ajax. Je verwacht niet dat hij hoofdtrainer wordt bij Ajax. Nee, maar dan is het toch weer een ander verhaal. Dan zeg ik wow, once in a lifetime, YOLO, ga ervoor. Maar nu denk ik, ik vind assistent trainer bij Ajax, ik begrijp het wel. Wat denk jij, Meimoen? Ik begrijp het ook wel. Ja, want het is en het blijft in principe gewoon ook een voetbaldier, Dwight Lodewegers. Ja. En dan zit je weer langs de lijn. Nou, daar zit je bij Ajax. Ik bedoel, als Cambuur was gekomen, dan had hij gezegd van nee. Hij heeft ook tegen Cambuur nee gezegd. Maar dat had meer met de thuissituatie te maken. Maar ik snap het wel. Ik begrijp het wel. Voordat we trouwens allemaal boze telefoontjes krijgen, we doen alles in het Nederlands en net in het Fries. Want als we het in het Fries blijven doen, Mimoen, dan... Snap ik niks van. Dan snap je er niks van. Met grote ogen net naar dat commentaar te luisteren van, waar gaat dit over? Wat is het? Is het Duits? Is Fries. Het was Roelof die probeert Marokkaans te praten. Ja. Nou is Roelof sowieso niet te verstaan in welke taal je het ook doet. Dus het maakt verder niks uit, hoor. Goed, nog eventjes over Cambuur en die vijfmansverdediging. Ja. Met Tol, Bergsma en Smant. Gaat hij dat straks weer doen tegen NEC? Nee? Lijkt mij niet, hè? Weet jij het? Ik heb daar nog niks over te horen gehad, maar ik neem aan van niet. Nee, toch? Nee, ik denk het niet. Hij gaat ook zeggen tegen, oké, Sjors, ophouden met die flauwekul. Nee, ik denk dat ik dat niet hoef te zeggen. Maar nee, ik denk dat iedereen wel heeft gezien dat we niet zo moeten spelen. Maar waarom tegen Ajax dan niet? Doe tegen Ajax wel en tegen NEC uit. Goed aanvallende ploeg. Speelde tegen Sparta laatst ontzettend goed. Go Ahead ook heel goed. Ja, een goede ploeg. Go Ahead ook, heb je niet gezien? Go Ahead. Verloren, 1-0. Ja, 1-0 verloren. Ja, je was het niet, bedoel je. Ja, die was minder, hè? Die was minder. Ja, ik hoorde die Rogier Meijer erover dat het hele slechte wedstrijd was. Nee, klopt. Maar NEC heeft een goede ploeg met die Diamata daarvoor in. Je hebt daarna snelle mannetjes. Je hebt heel veel goede voetballers. Ja, dus dat zou je ook zo zeggen. Ik gooi dat pot mooi lekker dicht, centraal achterin. Maar ik denk dat je NEC niet kan vergelijken met Ajax. Nee. Met alle respect voor NEC. Ik denk tegen NEC moet je gewoon, heel simpel gezegd, meevoetballen en winnen. Ja, want ik zag trouwens iets voorbij komen van Sander van der Heijden op de sociale media. En die schreef, Sander van der Heijden, 6 man achterin. Hij telde dus 6. 3 man ervoor, punt, hoor, maar niemand komt in die duel. Makers was heel dichtbij altijd. Ja, niemand komt in de bal. Kansloos 0-2 achter. Op deze manier maak je zeker geen doelpunt. Dus bij deze stand betekent dat sowieso verlies. #frustratie. #niks om naar te kijken. #identiteit. #kwaliteitsverschil hoeft niet zo duidelijk te zijn. En dat wordt dan weer gelijk door Issa Kolon. Maar op zich wel grappig. Ja, maar het is een harde conclusie. Maar ik ben het er wel mee eens. Maar ik begrijp wel... Ik denk dat ik wel ongeveer kan begrijpen. Jullie zitten bij elkaar, je bedenkt een plan met z'n allen. Hoe gaan we dat doen? Die Tadic, daar in die as, die is belangrijk. Dan moeten we... Ja, maar er lopen mensen omheen. Nee, maar dan moeten we dat centrum dichtzetten. Dus er zit wel een gedachte achter. Maar... Ja, tegen Ajax kan ik het ook billijken, maar niet tegen NEC. Nee, jij hebt ook nog met Bangura gesproken, na afloop? Ja, heb ik ook nog mee gesproken. Ja. Ik moest hem toch even vragen. Sta je er op die achterlijn? Wat doe je nou dan, man? Zo, even horen wat hij zei? Even horen. Ja, ik laat me inderdaad op de achterlijn uitspelen. Goede actie van hem, maar uiteindelijk kan dat niet gebeuren. Hij staat bijna op de achterlijn en dan passeert hij me nog steeds. Ja, uiteindelijk is dat een fout en kan dat niet gebeuren, zoals ik zeg. Daarna... krijgen we nog voor rust krijgen we nog een kans met Sylvester die er helaas niet ingaat. Want dan kan je er nog misschien een wedstrijd van maken. Maar ja, tweede helft hebben we in principe eigenlijk alleen maar achter de bal aangelopen. En is het zonde dat je hier verliest. Ja, dat zegt Alex Bangura. We hebben het natuurlijk al vaak genoeg gehad over... misschien is hij wel goed genoeg voor een topclub, hè? Alex Bangura. Draait hij toch... Is dat nog altijd zo? Ik denk het wel. Ja, ik denk dat Cambuur... dat Bangura de enige speler is van Cambuur. Even los van de nieuwelingen.
en Mahi natuurlijk. Die kunnen allemaal nog een stap omhoog. Hij kan echt nog een stap omhoog, Magura. Dat vind ik. En ik denk ook wel... En Mimoen komt ook wel naar Utrecht of zo. Noem eens een club. Groningen of zo. Nee, maar Bangura ook? En Magura vind ik dat hij echt nog een stap omhoog kan. Dat was eigenlijk mijn punt. Dus die kan, denk ik, weet je moet altijd even afwachten of je dan die stap echt naar een top 3 club kan maken in Nederland. Dat is altijd een beetje koffie te kijken. Maar ik vind dat hij alle kwaliteiten heeft om die stap te kunnen gaan maken. Ja. We hadden het net al eventjes over Sprokkelen, de Woestvaartsezen. Nou, hij heeft zijn contract verlengd, dus dan moet hij wel wat opleveren. Ja, maar dat wordt ook eens een keer tijd dat de speler van Cambuur dus wat opleveren. Dat zal niet onaardig zijn. Nee, want we hadden het net al over Sprokkelen. Hè. Alle clubs die sprokkelen een beetje. Hè. Want ik zei Groningen sprokkelt, Vitesse pakt, die wint, Excelsior wint. Vitesse gelijk, sorry. Vitesse is weg, die moet je niet meetellen als uit. Nee, maar Emmen pakt wel dat punt. Hè. Staat 2-0 achter tegen Vitesse. Precies, Emmen pakt een punt, Volendam. Hoeveel punten heb je eigenlijk nodig om niet te degraderen? Ja, ik zeg 34. 34? Echt waar? Nee, toch? Dit seizoen niet, toch? Nee. Met minder is wel genoeg, denk ik ook. Dit seizoen denk ik het wel, ja. Want je hebt er nu 12, Groningen heeft er 13. Ja, kijk, Vitesse en Excelsior, die hebben al 20. Maar daar moet je dus niet meer naar kijken, zei je net. Want Vitesse is ook wel echt wel een goede ploeg. heeft 20 of 19? Excelsior heeft 20, dacht ik. Okay. Ja. Hey, die onderste 5, daar gaat het tussen. Dus vanaf Excelsior denk ik dat je moet rekenen. Excelsior... Denken jullie minder dan 34 punten? Is dat genoeg? Ik denk dat 32 punten, dat je er ook in blijft. 32. Dat is wat ik denk. Nou ja, ik schrijf hem gewoon op. Ja, Excelsior, Volendam, Emmen, Groningen, Cambuur. Tussen die 5 ploegen gaat het. Die zijn ook de onderste 5 nu. De rest daarboven is gewoon te goed. Daar gaat het tussen, denk ik. Ja, maar dan moet je dus nog als je 32 punten moet halen, om dus zeg maar play-offs te ontlopen, want daar gaat het eigenlijk om, dan moet je dus nog 20 punten halen. Ja. 7 keer winnen. 7 keer winnen. Dat is de helft. 14 goals. En je hebt nog 14 wedstrijden, waarvan jij bij 1 wedstrijd maar een half uurtje kan meedoen. Het wordt een lastig karwei. Ja, niemand heeft ook gezegd dat het makkelijk wordt. Nee, het wordt heel lastig. Maar uiteindelijk heb ik er wel vertrouwen in, als je kijkt naar de ploegen die boven ons staan, dat wij net zoveel, misschien wel meer kwaliteit hebben. Ja, maar heb je wel eens eerder degradatievoetbal gespeeld? Ooit? Nee, ik heb een keer met Groningen 14e gestaan, of 12e. Maar ik heb nooit echt degradatievoetbal gespeeld. Nee. Je had misschien ook Groningen kunnen helpen tegen degradatievoetbal. Maar daar heb ik niks van gehoord. Dus. Oh nee? Nee. Was het wel een optie geweest, misschien? Ja, misschien wel. Maar ik ben niet benaderd. Nee, want heb jij ooit je beste periode gehad bij Groningen in je carrière? Ja, denk het wel. Ja, toen stond je niet echt linksbuiten, toen stond je meer in de spits. Ja, toen speelden we 4-4-2. Toen speelde ik met Brian Lins voorop. Ja, dat was een mooi seizoen, ja. Ja, want wat maakte dat seizoen zo mooi? Alles ging erin? Ja, onder andere. Maar ook hoe we speelden. En alles viel gewoon eigenlijk goed. En ik was een heel jaar fit, dus dat scheelde ook veel. Ja, maar speel je dan het liefst spits? Of speel je het liefst in een tweespits systeem? Of speel je het liefst linksbuiten? Ik speel het liefst linksbuiten. Zo ben ik ook eigenlijk, zo heb ik ook gedebuteerd. En zo heb ik eigenlijk heel mijn jeugd gevoetbald. Maar in een 4-4-2 systeem, met een sterke spits of een lopende spits, kan ik ook heel goed tot mijn recht komen. Ja, nou die sterke spits, die hebben we gezien. Zie jij een rol voor jezelf weggelegd dan met Johnson in de spits en jij daaromheen, zeg maar? Ja, dat zou zeker een optie kunnen zijn. Ja. Of 4-3-3 met jou maar je kunt ook 4-3-3, aan de linkerkant. Maar dan ga je naar de buitenkant, bijvoorbeeld. En dan Van der Water op rechts. Ja. Van der Water op rechts en Johnson in de spits. Ja. Heb je in principe toch best een aardige voorhoede. Ik wou net zeggen, dan heb je nog voor misschien op 10. Naar Verona. Ja. Die komt op 10. Of je doet, die is goed. Ja. Van der Water doe je gewoon niet in de basis. Dus ook dat kan ook, dat is nou een crowdfundingsactie voor gestart. Zet je daar dan Brian neer? Om het contract af te kopen, begreep ik, op de Oosttribune. Maar goed. Is dit een grap of is het echt zo? Ja, dat schijnt echt zo te zijn. Het is wel een grap, maar het is een hele flauwe grap. Het is wel een hele flauwe grap. Okay. Maar wie zie je dan op rechts? Brei op rechts? Ja, nou ja, alles is beter momenteel dan als Sylvester, laten we eerlijk zijn. Dat wordt hem gewoon niet. Sylvester heeft bij Heracles en Almelo in het verleden echt laten zien dat hij een goede voetballer was. Ik snapte de aankoop heel goed, maar hij heeft echt, behalve dat zondagschot tegen PSV, niks laten zien. Hij heeft elke wedstrijd dozen om zijn schoenen. Elke keer weer. Dan heb ik nog liever dat je Balkenkeer of Sambisa een keer de kans geeft. Of dan toch met een hanger rechts binnen, als het ware, met een Brei op die kant probeert. Maar hier is toch in geïnvesteerd, jongens? Dat is een stukje kapitaalvernietiging wat je dan mee te maken hebt. Als je degradeert ben je nog meer geld kwijt. Dus jammer dan. Timossi bij Heerenveen kost ook €700.000. Zit ook alleen maar op de bank. Jammer, weg en doorgaan. Nou ja, goed, je kan wel eens een keer... weg is wel heel erg rigoureus, maar je kan wel een keer een signaal afgeven van... In de basis. Als je niet... Ja, precies. Of gewoon op de bank. Zou kunnen.
Maar ja, wij maken de opstelling niet. Roelof Niet ook naar niet. de tribune te sturen. Dat Nee, maar ik denk dat Sylvester gewoon een fantastisch voetballer is. nog steeds. Daar ben ik wel echt van overtuigd. Alleen wat ik net al aangaf, ja, alles draait om vertrouwen. Ja. En als je speler vertrouwen geeft en dan denk ik dat iemand heel goed kan voetballen. Ik heb ook gezien dat hij heel goed kan Ja, voetballen in de hij vorige kan goed periode. Nee, voetballen. precies. Hij Het kan is ook gewoon, ja. je ziet ook op trainingen gewoon dat hij echt gewoon heel goed kan voetballen. Alleen, Maar in een wedstrijd maakt hij zich druk om dingen. Hij zou zich wat minder druk om de randverschijnselen moeten maken in een wedstrijd. Niet altijd tegen zijn medespelers aanlullen, niet altijd tegen die scheidsrechter. Heeft een beetje maniertjes. Maar god, weet je, meer focus op eigen prestatie. Want hij kan best voetballen. ja, hij kan heel goed voetballen. Ja. Ja, nee, daar ligt het niet aan. Nee. Nee, zeker, daar ben ik Nee. het 100% mee eens. Oké, Ja. nou ja. Maar goed, hoe is het bij Heerenveen, Roelof? Want Kees van Wonderen zei vorige week van het is alle hands aan dek. Nederlagen. Ja. Is het nu een crisis? Is het crisis? Maak jij je zorgen? Maak jij je zorgen over Heerenveen? Wacht even. Wat Hè? heb jij het idee dat het crisis is? Na 3 nederlagen en als je staat 8 staat? Nee, natuurlijk is het geen crisis. Het is Nee. geen crisis. Nee. Nou ja, maar van Wonderen zei vorige week wel, het is alle hands aan dek. Nou, kijk, Heerenveen heeft tot 3 wedstrijden geleden een goed tot best wel goed seizoen. Dan verliezen ze uit bij Fortuna Sittard. Spelen ze ook heel slap. Dan verliezen ze tegen Vitesse. Eigenlijk ook kansloos. Maar dat waren 2 Daarvoor al een wedstrijden. keer verloren natuurlijk van AZ. Wel de overwinning tegen Groningen nog tussendoor, maar ook van AZ hadden ze verloren. Ja, klopt. Maar die kun je dan ook wel verliezen. Dat was ook nog een AZ echt een hele goede doen. Zonder de blessures en zo. Dus die tel ik eigenlijk niet mee in die zin. Volendam pakt gewoon een puntje. Hè? Ja, tegen een sterk verzwakte AZ momenteel. Hè. Die En hadden gewoon moeten winnen. Ja, Zeker. ja, Ja, zeker. gewoon, Kunnen winnen ook. ja. Die op die bal ook als een stekker hoor. Die voelde echt als een Ja, verlies, dat hoor. begrijp gelijk. ik. Oh, Ja. ja. Goed geïnvesteerd, hè? Die hebben die jongen van Lyon gehaald en Middenvelder. slim Dat gedaan. is hoor. goed, hè? Ja, Die jongen van Lyon Ja. komt. Ja, maar die spelen nu ook met 5 verdedigers. Ja, dat is waar. ja. Ja, Niks mis dat mee, is hoor. prima. Het kan prima. En best aanvallend ook, hoor. Dus dat valt best wel mee, inderdaad. Het kan wel aanvallend. Over Maar dan Heerenveen moet je, was de vraag maar dan of moet het je crisis was. in zijn algemeenheid hoger spelen dan jullie gisteren deden. Want het stond wel heel erg laag om in die termen te blijven. Dan moeten die vleugelbacks, die moeten toch hoger durven te spelen. Nee, ben ik 100%, Weet je niet? ben ik 100% met je eens. Ja. Maar ik denk dat we dat ook wel vooraf wel heel erg besproken hadden. En ja, nu zag je ook gewoon dat we heel veel terugzakten. Terwijl je Ajax ook gewoon onder druk moet zetten. Ja. En wat de trainer ook aangaf, dat we tussen minuut 6 en 10 een paar aantal goede momenten hadden. Dat Ja. kwam omdat we heel hoog stonden. Toen Ja. speelden ze ook een keer een bal over de zijlijn. Kwam het publiek erachter. Ja, En klopt. dat is wat je moet Ja. creëren. Ja, Helemaal tegen zo'n ploeg. Precies. En dan is er gewoon wat te halen. ja. Alleen als je elke keer terugloopt, dan wordt het gewoon heel lastig. Ja, tegen ik Ajax. nuanceer dus mijn standpunt. Met 5 achterop kan wel, maar dan moet je die vleugelbacks hoger laten spelen. oké, dus eerste antwoord ophouden met die flauwekul. dat wordt nu genuanceerd. wordt nu genuanceerd. Back op back. Back on back. Back on back. Ik doe altijd aan het begin van het programma doe ik een stevige uitspraak voor de kijkcijfers, zal ik maar zeggen. Gaan de weg naar het programma. Ja, dat vind ik. Keurig. Maar Roelof, jij was bezig over Heerenveen. Ja, maar kijk, je moet wel begrijpen dat bijna de volledige as van Heerenveen is weggevallen. Dus Noppert staat niet op goal. Dus wacht hoe lang het nog duurt. Sven van Beek Beek. is in principe de rest van het seizoen uitgeschakeld. Vind ik een van de meest onderschatte voetballers van Heerenveen. Sven van Beek is een beest achterin, maar ook aan de bal sterk. Neemt het team op sleeptouw. Ik dacht dat dat alom gewaardeerd werd. Nee, ik merk heel vaak als ik in de perskamer zit voor de wedstrijd, dan praat je met veel met landelijke collega's. En dan gaat het vaak over de eigen goals van Sven van Beek. En die heeft wat is hij ook weer achter. Wordt er een beetje lacherig over Er wordt ook gedaan. een beetje lacherig over gedaan. Terwijl ik vind dat hij, ik vind het echt voor Heerenveen doen. Hij is ook net niet de speler van het jaar geworden vorig jaar. Dus door het publiek wordt hij wel erg Ik vind het gewaardeerd. echt goed hoor. Ja. Maar, en dan Wie nog Saar meer en van de Saar as? valt Ja, natuurlijk ook. Ja. Saar valt natuurlijk ook nog weg. Ja. Ja. Maar ja, je haalt wel Stefan de Vrij even. Huppakee. Steven de Vrij. Stefan de Vrij? Waren ze wel mee bezig, maar die kon net niet. Nee, die kwam niet. Hoor. Nee, kwam die kwam niet. Nee, Bruma. Nee, Stefan de Jeffrey Vrij. Nee, die Bruma. haalt Bruma. maakt niet uit, ja. Dus ik bedoel, dan Ja. haal je toch wel weer heel snel Je zou zeggen zo'n dat ze robuuste verdediger terug. laat hebben gehandeld door Carlos Bak te halen. Dus als jonge talentvolle spits. Saroui als linksbuiten en Bruma centraal achterin. Alleen je moet er wel weer een beetje gaan bouwen. Pelle van Amersfoort valt nu geblesseerd weg naar de Heeft eerste hij een helft. hersenschudding? Wat kreeg hij een bal op zijn koning, jongen? Nee, dat was... dat was wel van Amersfoort, hè? Nou, want Jazeker, en hij ging eraf. uiteindelijk echt dizzy van het veld af. Ja. Die lijkt wel oké te zijn verder. Bruma ging eraf. Bruma die Bruma had met zijn hand, zijn met zijn pink, pink of zo? ja, die lag er echt bijna naast. Dat zag er heel akelig uit. Ze zouden nog foto's gaan maken om te kijken of hij gebroken zou zijn. Maar ik denk dat hij dinsdagavond in de achtste finales tegen NAC daar wel kan spelen. Ik denk dat hij daar een uur kan spelen. Hij kon nu in principe
45 tot 60 minuten spelen. Dan misschien nu een uur tot iets langer. Maar dat zit allemaal een beetje tegen bij Heerenveen. Precies, daar wil ik eigenlijk een beetje toe. En dat was eigenlijk ook een beetje de conclusie van Kees van Wonderen. Er is wel het een en ander aan de hand bij ons. Er is al wat gebeurd. Hè. We hebben natuurlijk met blessures te maken gehad. Dat probeer je op een bepaalde manier op te lossen. En we hebben zeker wedstrijden gehad die niet goed waren. Maar het gaat mij veel om vandaag. Wat zie je gebeuren? Gaan de kopjes hangen? Geven ze het op? Zit er geen energie in? Worden we helemaal weggeblazen? Maar als ik kijk naar hoe de wedstrijd verlopen is. Nou, jij geeft het zelf al aan. Heeft de gelukkigste gewonnen. Kijk, daar gaat het mij niet zozeer om. Het gaat mij veel meer om. Waar willen we naartoe met z'n allen? En biedt dat perspectief wat we gezien hebben? Nou ja, dan zie ik vechtlust, strijd. Ik zie creativiteit. Ik zie iedereen eigenlijk datgene doen wat hij moet doen om bijdrage te leveren aan het elftal en aan de ontwikkeling. Nou ja, en daar er komt straks een moment, dan valt het meer onze kant op. Dat kan niet anders. Ja, vond je het een terechte nederlaag, Roelof? Ja, ik kon er wel mee leven, maar ik had een gelijkspel ook wel terecht gevonden. Want op basis van de eerste helft had Heerenveen de beste kansen. Tweede helft... Ja, Van Hooijdonk 2 keer, maar die moeten wel op goal, hè? Ja, ze waren ook niet makkelijk hoor, die 2 kansen. Nou, ik ken iemand aan deze tafel, die had ze er alle 2 ingeschoten. En jij was het niet, Roelof? Ik ook niet met mijn kruisbandje, hoor. En ik ook niet, zo eerlijk ben ik. Jij toch? Ja. Nee, flauwekul. Nee, waren moeilijke kansen. Moeilijke kansen? Ja, een beetje te veel naar de buitenkant. Hij staat aan de buitenkant en die keeper lastig. kan die hoek heel goed klein maken. Dan is het moeilijk. Ja. En dan probeert hij de volgende in een lange hoek te krijgen. Ja, dan gaat hij net voor langs. Ben jij echt een voetballiefhebber? Kijk jij veel voetbal op tv? Ja. Ja? Ja, elke dag. Elke dag? Ja. Vanavond ook weer? Nee, vanavond rijd ik terug naar mijn gezin toe. Dus vanavond sla ik over. Maar normaal gesproken kijk ik wel alle wedstrijden. Ja. En dat vindt je gezin ook geen probleem? Nee, ja. Die kijken gewoon mee? Ja. Of ja, die doen wat anders. Ja. Je kunt er gewoon meekijken. Ja. Heerlijk, hè? Ja, mooi is dat. Waar woon je? Waar moet je naartoe? Naar Nieuwveen. Oké. Dat ligt in de buurt van Alphen aan de Rijn. Oh ja. Ja. Nou, dat is wel een stukje nog. Ja. Maar en dus dan als je hier moet trainen, je bent nu waarschijnlijk een dag Nee, vrij. ik woon dan... gewoon hier nu. Ja. Dus ik heb hier gewoon een appartement. Ja, het gezin woont in Nieuwveen. Ja. Maar nog eventjes, want jij noemde het net ook al, Roelof. Morgen dan dinsdag speelt Heerenveen tegen NAC Breda voor de beker. Jij gaat straks ook naar het persmoment. Ja. Wat wordt straks jouw belangrijkste vraag aan Kees van Wonderen? Mijn belangrijkste vraag. Of jouw eerste vraag, wat ga je hem allemaal voor vragen stellen? Jongen. Heb je daar niet over nagedacht? Sidney van Hooijdonk heb ik aangevraagd. Die zal ik natuurlijk eventjes vragen over... over die kansen, waarom die niet heeft gescoord. Over NAC Breda. Hè? Dat is natuurlijk zijn oude club. Volgens mij is hij vandaag jarig, Sidney van Hooijdonk. Echt waar? Ja, volgens mij wel. Oh. Dus, moet ik dan... Een cadeautje meenemen, denk ik. Een cadeautje, gebak meenemen? Ja, een cadeautje. Zijn vader zat gisteren bij Stuur Voetbal. Hè? En toen werd hem de vraag gesteld van... want zijn vader zit in de Raad van Commissarissen van NAC Breda, technisch lid. En voor wie ben je dan? Ben je dan voor NAC? Of ben je voor je zoon? Ik ben voor NAC morgen. Rafa van der Vaart. Nee, gast, echt niet. Doe eens normaal. Je bent toch altijd voor je zoon? Zou ik eerlijk gezegd ook zeggen. Nou, vond ik wel even een leuk punt. Hij zei, laat het maar 4-3 worden en dan 3 doelpunten van Sidney, maar dat NAC wel wint. Maar de belangrijkste vraag voor Kees van Wonderen was jouw vraag. Heb je iets in gedachten? Moet ik wat meenemen? Nee, ik denk gewoon, je gaat straks naar het persmoment. Je hebt je gedegen voorbereid, dacht ik. Maar nee, dat hoeft niet. Nee, komt misschien, in de auto. Misschien moet je beginnen over de kostenweg naar Europees voetbal. Ja, dat weet ik. Avondje NAC. Avondje NAC. Avondje NAC. Vroeger, hè? Aan de Beatrixstraat, hè? Ja. En weet jij? Ja. Nou komt hij, hoor. De brand. Want ik ben de oudste. Ga je nou naar de brand toe? Precies. De laatste wedstrijd van NAC Breda was tegen Heerenveen. Volgens mij scoorde Romeo in 1996. Ja. En Romeo Wouden scoorde binnen een minuut. Ja. En Heerenveen verloor met 5-1. Maar voorafgaand aan al dat fraais staken ze de tribune in de brand. Ja. Dat is de laatste wedstrijd in de... Echt ongelooflijk. Dat was de laatste wedstrijd aan de Beatrixstraat. Goed, we gaan het over Heerenveen. Dat geheel terzijde. Heerenveen... Ja. Weer vanavond. 1996. Aan de etenstafel. Ja. Maar Heerenveen verliest dus 3 keer op rij. Maar zijn er ook aanknopingspunten? Laten we beginnen met Sarawi. Ja, Sarawi is... die wordt dus beter dan Abel, hoor ik net. Dan word ik wel... Ja, hij vergelijkt zich... meteen al even als we dat doen, want jij zegt ook, hij wordt beter dan Abel. Ik interviewde hem en ik had echt van tevoren bedacht van, ik ga even een vraag stellen. Ja, toen had je je wel voorbereid. Ja, toen vroeg ik hem dus van, wat weet je al over de club? En toen zei hij dit. I've heard some history about the name of the stadium, Albelensa. So it's a historical player, and
maybe one day I'll become something like him and take over his place. But Take it easy, take it. I'm going a little bit too fast maybe, but I'm gonna contribute as good as I can and give everything. So. Ja, mooi Is dit toch? Marokkaanse bravoer? Is dit Marokkaanse bravoer? Hier Ja? kan ik wel van genieten, ja. Ja, toch? Ja, dit is wel Dan fantastisch. kom je net bij je club en zeg je gewoon van ik word beter dan de absolute legende van de club. Even gevraagd even gevraagd hoe dat stadion als zijn naam komt. Oh, dat is een belangrijke speler. Ik wil beter. Ja. Over 2 jaar heet het hier gewoon het Saroui-stadion. hoor. Stadion, geweldig. Zou het zijn? Ja, mooi. Maar ken jij hem? Nee. Nooit van gehoord. Nooit van gehoord? Nee. Want jij zei net, Roelof, Ja. hij kan nog kiezen voor het Marokkaanse elftal. Ja, hij is geboren in Oslo en er ook opgegroeid. Daar speelt hij ook bij Vålerenga. Maar hij heeft ook voor Jong Noorwegen gespeeld. Maar hij heeft ook al voor jeugdelftallen van Marokko gespeeld. Dus hij kan de keuze nog steeds maken. Jij hebt ook 2 in het land gespeeld hè, voor Marokko. Gescoord ook. Ja. Was er ook een moment dat jij moest... je moest er uiteindelijk wel kiezen. Ja, maar... ik zat bij Jong Oranje toen. Ja. En toen moest ik ook niet kiezen in principe. Maar toen werd ik inderdaad benaderd door de trainer van het Marokkaanse elftal. Je hoefde uiteindelijk niet echt te kiezen, want Marokko 1 zeg maar, kwam eerder dan Nederland 1 als het ware. Dus dan... precies. Ja. 1 keer gescoord? Ja, 2 wedstrijden gespeeld. Ja. Maar is dat wel, zeg maar, laten we zeggen, de kroon op je carrière of zo? Voor jou ook wel echt het hoogst haalbare? Nationaal elftal van Marokko? Zeker, dat is iets waar ik altijd trots op blijf. Dat is toch wel een ervaring op zich. Je zit nou ook in een rood shirt, dat is ook waarschijnlijk... Zeker, misschien ooit nog een keer. Dat is een boodschap. Nee, je hebt het nog niet uit je Die hoofd wedstrijd waar gezet. jij scoorde, speelde Sierrek volgens mij. Die scoorde toen ook. Klopt. Toen wonnen we 6-0, ja. Ja, 6-0. Ja. Tegen Maar je hebt het nog niet uit je hoofd gezet? Nee, zeker elftal. niet. Nee, zeker niet. Ik ben ervan overtuigd als ik fit ben en mijn kwaliteiten kan laten zien, dan hoop ik nog ooit wel een keer benaderd te kunnen worden. Ja, maar we hebben het hier wel over de nummer 4 van de wereld, hè? Ja. Ja, fantastisch. Ja, met heel veel jongens heb ik gespeeld. Dus, Ja, met wie heb je allemaal gespeeld? Eigenlijk kan je vragen wie niet. Ja, echt met al die jongens? Ja, bijna met al die jongens, ja. Hakimi? Ja, Hakimi gespeeld, Soufiane en Amrabat meegespeeld. Heb jij Hakimi op de training ook gedold? Gedold. Zoals Messi en Neymar laatst in het rondootje. Ja, dat was zo mooi. Ja. Nee, niet per se gedold, maar natuurlijk op trainingen. Je hebt hem wel een keer laten staan, zeg maar. Ja, vast wel. Niet echt dat ik erbij zat. Maar toen was het ook nog... toen zat hij natuurlijk nog in zijn jongere jaren in zijn carrière. Dus toen kwam hij eigenlijk net... Was hij wel rechtsback en jij linksbuiten. Dus hij was jouw directe tegenstander op training. Ja, toen stond ook spits. Toen geselecteerd was spits. En Hakimi zat al bij de reserves. En jij was basis. Nee, ik zat ook bij de reserves. Nee, maar natuurlijk, toen zag je al dat er echt wel een topper was. Ja. Maar nog even over Saroui. Hoe goed kan deze jongen worden? Ik werd wel heel erg blij van zijn invalbeurt. Echt enorm met veel bravoure en technisch vaardig en snel. Hij doet mij niet in alles denken aan Abeletstra, maar wel aan Assaidi. Die ook dat pleintjesvoetbalgevoel geeft. En hij heeft in 84 wedstrijden, Saroui, 13 keer gescoord. Dat moet misschien wat hoger. Maar Assaidi was ook, behalve die legendarische wedstrijd tegen Twente, maar het was ook niet een enorme doelpunt te maken. Maar het was wel ontzettend lekker en leuk om naar te kijken. Maar eigenlijk Assaidi, Mahi, Saroui, het lijkt allemaal wel een beetje op elkaar qua type voetballer, of niet? Nou, je bent wel een beetje een andere type voetballer, toch? Dan deze 2? Ja, vroeger misschien. Vroeger meer, inderdaad. Toen ik aan de buitenkant speelde. Maar ik heb natuurlijk in mijn carrière ook heel veel spits gestaan. Ja. Maar inderdaad, ik denk dat ik ook wel in die categorie qua technisch en acties... Ja, heel technisch, ja. Weet je dat pleintjesachtige, zeg maar. Plezier eigenlijk. Plezier. Ja. Gewoon een mannetje laten staan. Ja, nadenken. tuurlijk. Nee, ook al is het Hakimi. Huppakee. Gewoon doen. Voorbij die man. Ja, gewoon doen. Ja. Mooi. Maar jij hebt hoge verwachtingen van Saroui. Ja, ik vond het wel leuk om te zien dat Saroui en dan Nunli aan de rechterkant, die viel ook goed in. Als je dan Van Amersfoort op 10 hebt en dan in de punt misschien die Carlos Bak, dan moeten we natuurlijk nog even afwachten. Maar dan nu Van Hooijdonk hebt. Of Colossijn trouwens, die ik ook vind dat hij het goed doet. In de punt? Colossijn in de punt? Ja, wie weet op termijn. Zou wel kunnen als spits. Hij is gehuurd, maar met een optie tot kopen. Hè. Dus dat zou kunnen dat Colossijn en Carlos Bak het volgend jaar mogen gaan uitmaken. Het zou zomaar kunnen. Maar dat is wel Saroui op links, Nunli op rechts. Dat zou wel logisch zijn. Ja. En Tumossi, want je noemde net ook al zijn naam. Die hebben ze gekocht voor 7, 8 ton. Ja. Die is eigenlijk... die komt nu nog veel te kort. Die moet het dan volgend jaar gezien. Die is ook nog een jonge jongen, maar ik denk 21. Dus, Maar goed, aan jou de vraag dan. Staat Heerenveen er op dit moment beter voor dan voor de transferperiode?
Nou, dat vind ik wel, dat durf ik niet ja of nee op te zeggen. Omdat daar moet je echt even een aantal wedstrijden meer kijken. Omdat je weet dat die as gewoon helemaal verdwenen is. Hoe lang blijft Noppert weg? Ik ga ervan uit dat Van Beek het hele seizoen uitgeschakeld is. Misschien pakt hij nog een aantal wedstrijden aan het einde van het seizoen mee. Ja of nee, moet je afwachten. En hoe gaan Nunali, Sadoui renderen? Er zijn best wel veel vraagtekens waarvan je zegt, van, ja, dat is een beetje glazen bolwerk. Dus je hebt wel het gevoel om te zeggen van ja, dat ze er beter voor staan, omdat ze gewoon goed ingekocht hebben en natuurlijk flink gecashed hebben. Dus je hebt wel het gevoel om ja te zeggen. Dat ja. Nou goed, Heerenveen moet straks tegen NAC, daarna tegen Feyenoord. Ja. Cambuur speelt tegen NEC. En dan, Geert, Dan hebben we de wedstrijd van het jaar. 19 februari. 19 februari. Ik heb het gehoord, ja. Ja. Heb je alle oude beelden teruggekeken van die derbies? Nee, nog niet. Maar wat ik hoor, ja, dat wel heel erg leeft, ja. Dat het dichterbij komt, laat ik dat zeggen. Dat het dichterbij komt. Ja, nou, je gaat een geweldige laatste training beleven op de zaterdag. Dat heb ik wel eens Heb je gezien, ook ja. wel eens gezien? Ja, dat heb ik wel eens gezien, ja, eerlijk gezegd. Ja. Het grootste aantal mensen op een training die jij hebt meegemaakt. Dat je bij een training was en dat kan publiek kijken. Dat ze boos op ons waren? Of, Mag ook. Want dat heb je heel vaak meegemaakt. Ja. Nee, ja, niet. Ja, ik denk geen 5000 man. Nou, die zijn er hier wel. Ja, nee, dat heb ik gehoord, ja. Ja. Maar er komen 5000 man, die hele tribune, de hoofdtribune en de Noordtribune. Die zitten allebei helemaal afgeladen vol. Ja, echt prachtig. Vuurwerk erbij. Ja, fantastisch. Dus niet oprapen het vuurwerk, gewoon laten uitbranden. Zeker. Ja. Gebeurt maar dat is... ja, Stuart pakte... Nee, pak er niet op. Een meisje, het weg. die gooide ze vuurwerk op veld. En een meisje wat in die bewaking zat, die probeerde dat uit te trappen. Toen ontploft het. Dat meisje is heel ernstig geblesseerd geraakt. Meen je niet? Ja. Dat was echt heel verschrikkelijk. Ja, dat was niet best. Dus met je tingels vanaf blijven. Ga ik zeker doen. Zo is het. Maar goed, het begint al een beetje te leven. Dat merk je. Ja, dat merk ik heel erg, ja. Oké, maar eerst NEC. Dan mag je een half uurtje meedoen. Als het goed is wel, ja. Zo is het. Jongens, Van Hes, wilde je die nog... Egbert van Hes. Jij wil nog wat zeggen over Egbert van Hes? Heer van Heerenveen geworden. Dat is een soort van eretitel die je kunt krijgen. Daar staan een lijst van mensen op. Ik meen dat 13, 14 mensen, even snel op mijn hoofd. Die 30, 40 jaar vrijwilligerswerk hebben gedaan bij de club. En Egbert van Hes is daar nu bij gekomen. En ik vind dat eigenlijk wel een beetje een... dan neem ik toch het woord schande in mijn mond, denk schande ik. Zelfs. Ja, want ik vind, als je daarop komt, dan moet je wel echt zo lang een vrijwilligersfunctie vervuld hebben. En hij is wel lang bij SC Heerenveen betrokken. Heel lang sponsor. Maar heel lang sponsor. Ja, oké, maar je kan ook veel geld hebben en denken, ja, wat moet ik met mijn geld? Ik klap het aan een club toe en dan krijg ik dan ook zo'n eretitel. Dat vind ik een beetje, dan denk ik, ja, hij heeft wel veel meer gedaan dan alleen sponsor zijn. Hij is net uiteraard voor commissarissen en hij heeft ook samen met Sjoerd Veenstra bijvoorbeeld wel achter de schermen een rol vervuld. Dus ik wil ook niet zeggen van, goh, Egbert van Hes, waardeloze man. Maar ik vind, ik doet een beetje... dat geeft niet echt veel show aan die titel Heer van Heerenveen. Dus Doet het af aan de grandeur van de titel? Dat is wat ik een beetje zocht, inderdaad. Ja. Dat is mooi gezegd, Geert. Ja, mooi hè? Ja. Mooi gezegd. Het doet af aan de grandeur. Grandeur. Mooi. Zo toch? Fantastisch, man. Ja. Parlez-vous français? Petit peu? Een petit peu. Oui. Zijn er nog dingen waar jij op wilt terugkomen? Of heb jij eigenlijk alles wel gezegd? Ik denk dat ik vrij veel heb gezegd, ja. Ja, dat denk ik ook. Ja, zeker. Je gaat sowieso 7 goals maken nog, inclusief na competitie. En dat vond je zelf ook nog wel een beetje aan de magere kant. Je vond jezelf nog wat voorzichtig. Eigenlijk 14, hè, zei je. dus wacht even, want wij maken altijd een kop van een artikeltje waar deze podcast bij komt te staan. Ja. En dan staat er dus altijd Mihun Mahi dubbele punt. Aanhalingstekens openen. En wij kunnen er in dit geval ervan maken, het ligt aan jou. Ik ga dit seizoen 14 doelpunten maken. Dat kunnen wij erboven zetten. Dat hoeft niet. Hoeft niet. Maar dan moet je het wel zeggen. Want anders hebben wij het bedacht. Dat is niet de bedoeling. Nee, dat moet 14 wel. 14 doelpunten is wel... Dan ben je topscorer van de Eredivisie misschien gewoon niet. Hoeveel kaas heeft er nu 14 ongeveer? Ik weet het niet. Nou ja, zoiets. Ja, 11. 11? Nee, maar hoeveel ga jij er maken? Ja, we hebben het net gezegd, toch? 7. 7. Dat zetten we er gewoon 5 boven. in de competitie, 7. 7 met na-competitie. Zo is het. Ik heb nog een paar, als allerlaatste, een paar overdenkingen om deze week in te gaan. Je moet kiezen en je kan ook nergens meer op terugkomen. Okay. Is dat duidelijk? Duidelijk. Goed zo. Hakim Ziyech of Hakimi? Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Een solo vanaf het middenveld en dan uiteindelijk tegen de paal? Ja. Of een intikketje bij een 5-0 achterstand? Solo. Voetballen op een voetbalveld of voetballen op een pleintje? Pleintje. En de laatste, Abel Enstra of Jan Bruin?
Jan Bruin. Jan Bruin. Mag ik jou dank zeggen? Ik vond het bijzonder gezellig. Mimoun Mahi, hartstikke bedankt dat je er was. Ja, dankjewel. Na je weekend dan ben we er vanzelfs weer met een nieuwe podcast. Dan gaan we dus al richting de Frieske Derby. En dan is uw gast Joost van Aken. Joost van Aken. Ja, Joost van Aken. Nee? Je verstond het niet. Nou, volgende week zijn we er weer. Dan is er weer een podcast. En dan zit op jouw positie zit Joost van Aken. Oké, leuk. Ja, toch? Om groeten. Zal ik hem de groeten doen? Ja, zeker weten. En dan 5 dagen later ga je hem helemaal doldraaien, denk ik. Denk het ook. Nogmaals, dank dat je er was. En na je weekend. En dan. Dag.